We beginnen met het bericht dat de VS het gebruik van transponders aankondigt. Dat werd gezegd door de Arubaanse minister-president Mike Eman. Die gaf gisteren een persconferentie. We weten het allemaal, in de afgelopen periode was er veel nieuws over bijna ongelukken in het luchtruim van Curaçao. En daarna zijn gesprekken gevoerd met Amerika. En volgens Eman is afgesproken met de Verenigde Staten dat Amerikaanse militaire vliegtuigen in de regio hun transponder zullen inschakelen. En daarmee kunnen nieuwe incidenten worden voorkomen. Er waren 2 bijna botsingen en volgens Eman zijn er via diplomatieke kanalen contact geweest met Amerika om dat in de toekomst te voorkomen. En daarom zijn er afspraken gemaakt over het aanzetten van het elektronische apparaat, waardoor vliegtuigen zichtbaar zijn op de radio en het niet meer kan voorkomen dat er plots een vliegtuig voor of achter een ander vliegtuig verschijnt. Verder zal er sprake zijn van een intensivering van verschillende militaire oefeningen in de regio. Dat heeft Amerika aangekondigd, dus dat betekent meer vluchtverkeer en daarom is het belangrijk dat er alles aan wordt gedaan om incidenten te voorkomen.